Ik ben zeer dankbaar voor de belangstelling van collega minister Blok. En in dat kader hadden we ook vandaag een bezoek aan de raffinaderij. Onder andere omdat natuurlijk dat een van de belangrijkste thema's dat nu speelt voor onze economie, voor onze sociale ontwikkeling, maar zeker ook het heeft te maken met buitenlandse betrekkingen, niet alleen met Venezuela, maar ook onder andere met de Verenigde Staten. We volgen natuurlijk de ontwikkelingen in Venezuela nauw. Dat hebben we afgelopen jaren en maanden gedaan. Maar ook vandaag hadden we samen een gesprek met de ambassadeur in Venezuela. We zijn zeer verontrust met de situatie, zeker qua geweld. En we blijven hopen op een transitie naar stabiliteit en respect voor democratische principes en hopelijk vrije verkiezingen voor het Venezolaanse volk. Wat de impact op Curaçao betreft blijven we dat ook nauwlettend volgen samen met het hele team van de taskforce en in nauw overleg met buitenlandse zaken en andere ministeries hoe we deze ook kunnen mitigeren gebaseerd op onze contingency plans. Over de raffinaderij hebben wij ook uitvoerig gesproken en ik moet hier ook mijn dank uitspreken namens de regering, namens het ministerie Algemene Zaken en de RDK en de hele team. De steun die we hebben gekregen van Buitenlandse Zaken was uitstekend, zeker de afgelopen maanden. Niet alleen met de situatie wat betreft Venezuela, maar ook voor de contacten die wij nodig hebben om te komen tot een oplossing voor de raffinaderij. En vandaar dat we het ook zeer op prijs hebben gesteld dat de minister heeft gevraagd om de raffinaderij zelf te bezoeken. In afronding, het was 2 intensieve dagen, constructieve vergaderingen. Je ziet dat het belangrijk is dat wij kunnen samenwerken in het Koninkrijk. Dat wij samen ook in het Koninkrijk niet alleen coherent hebben, elkaar opzoeken, maar ook meer kunnen bereiken door samen te werken in de regio en voornamelijk in ons gebied, Caribisch gebied, op gebieden van veiligheid, maar ook economische ontwikkeling en andere thema's wat betreft sustainable development, dus duurzame ontwikkeling en andere die wij nog zullen afspreken. En daar blijven we intensief overleg voeren en samenwerken om zo de agenda's van land Curaçao, maar ook van het Koninkrijk te bevorderen in de regio. En vandaar stellen we deze gelegenheden om overleg te voeren zeer op prijs. En we danken nogmaals minister Blok en zijn delegatie voor zijn bezoek in Curaçao. Dank u, minister-president. Ik geef het woord over aan minister Staf Blok. Dankjewel en bon tardi allemaal. En Eugène, premier Ruggenaat, hartelijk dank voor de uitstekende ontvangst vandaag op Curaçao en de goede gesprekken die we gevoerd hebben. En inderdaad volgt mijn bezoek hier vandaag op onze gezamenlijke bespreking op Sint Maarten, waar we met de 3 premiers van de Caribische landen het jaarlijkse Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekkingen hebben gevoerd. Heel belangrijk om samen de lijn af te stemmen. En daar stond natuurlijk Venezuela hoog op de agenda. Dat was ook vandaag het geval, zal ook vanaf morgen het geval zijn als ik naar Aruba ga. Eugène en ik hebben vandaag de ontwikkelingen in Venezuela ook heel nauw gevolgd. We hebben samen ook een telefoongesprek met onze ambassadeur Norbert Braakhuis in Caracas gevoerd om direct uit zijn mond te horen hoe hij de ontwikkelingen daar beleeft. Ontwikkelingen die inderdaad zeer zorgelijk zijn. De laatste berichten spreken van grote aantallen gewonden. We zijn ervan overtuigd dat het Venezolaanse volk via eerlijke vrije verkiezingen over haar toekomst moet kunnen beslissen. En dat vraagt dus ook dat de democratie op een vreedzame manier wordt hersteld en er een politieke oplossing komt en dat de situatie nu niet tot gewelddadige confrontatie leidt. En we roepen dan ook nadrukkelijk op geweld en escalatie te voorkomen. Wat hier ten zuiden van de Benedenwindse eilanden gebeurt, vraagt grote aandacht van ons allemaal in het Koninkrijk. Waarbij we gezamenlijk onze koers zullen blijven bepalen. En dat is ook de kern van de afspraak die wij vandaag gemaakt hebben, die we ook gisteren in het Koninkrijksoverleg met elkaar gemaakt hebben.
Behalve Venezuela hebben we ook andere onderwerpen besproken tijdens mijn bezoek. We hebben inderdaad op mijn verzoek de raffinaderij hier vandaag bezocht. Heel boeiend, ook heel interessant om te spreken met de medewerkers van de betrokken bedrijven. En zoals premier Ruggenaat ook aangaf, onze ambassades zetten zich echt maximaal in om Curaçao bij te staan bij het leggen van de juiste contacten met potentiële partners voor de raffinaderij. Want onze ambassades zijn er echt voor het hele Koninkrijk. Nogmaals dank voor de goede ontvangst en daarmee leggen we de basis voor een verdere nauwe samenwerking die we inderdaad met veel plezier doen, maar ook wel nodig hebben.